Harkemasse Boys in de redentenues zetten poolbest uiteen. Joram Smits, die had een prachtige voorzet, maar Bakuna die kende er krek net bij. We hadden de eerste minuut van de wedstrijd. En dat zocht er dus heel goed uit voor de ploeg van Willem Brouwer. Dit is de tweede minuut. Diezelfde Joram Smits en nu rekt hij de deklotte. Ja, geen geluk voor de boys in die eerste minuten. En dan pech achterin derde en een hele grote mogelijkheid voor Benjamin Oskok. Geen boetenspul en daar hier Wezep zomaar op voorsprong komen kent. Maar daar is weer Harkemasse Boys. Prachtige actie van dichtbij Heine Ulrichs. Maar die mikt liek op een keeper in Stefan in de goal. Ja, dit zijn wel hele grote mogelijkheden die ze lezen laten. Maar dan, daar is de kopkracht van Jasper Valentijn. De laatste man van Harkemasse Boys komt mij naar voren en is trefzeker met de holle. En zet de boys verzinnen op voorsprong. En je dan, weer een enorme kans. En weer is het Joram Smits die het verjet om de voorsprong te nemen. Johnson Bakuna die krijgt een jermtakken in de holle en mat het veld verletten in die tweede helte. En het spul wordt gremietiger. En dan een hele nieuwe situatie. De bal komt op de jerm bij Arjen Bergsma. Die mij de reg naar de bal schiet. Maar wol is daar de penalty. En Benjamin Oskok maakt het de 1-1 in de 88ste minuut. En het wordt nog slimmer, want dit is de 92ste minuut. Siert Korf bezorgt de boys de eerste nederlaag van dit seizoen. Dit is echt heel onnodig, ja. Ik had op mezelf wel ouder op om de eerste helft het verhaal naar de automaatje. En ja, in de tweede helft gebeuren er allerlei dingen, kramp en blessures en Johnson op elkaar houden. Er gebeuren gewoon heel veel dingen die we de ouder aan de week net mee maken en die eigenlijk wel zijn wedstrijd beïnvloeden.